vandaag mijn laatste ontbijtbonnetje inleveren, want ik ga vandaag naar huis. Goedemorgen, het is vandaag mijn allerlaatste dag hier en het regent. Het is nu 7:30 geweest en ik zit bij het zwembad, maar het regent nu. Dus ik denk dat ik misschien beter eerst mijn koffer in kan pakken en daarna kan kijken of ik dan misschien nog kan zwemmen. Oh, mijn lesbus gaat alweer. Heerlijke regen op mijn laatste dag. Jongens, oh my god. Houd niet op, houd niet op. Mijn laatste lunchje in het hotel. Het is, niet zo'n zonnige dag. Doe je mijn kamertje waar ik 2 weken in heb geslapen? Oh, dat gaat niet zo goed. Oh, dat wil je helemaal niet. Zo. Laatste keer. Nummer 107. En mijn nieuwe tattoo. Ik heb dus net mijn tattoo laten zetten. Mijn allereerste. En het deed niet zoveel pijn op zich, het viel op zich wel mee. Maar ik heb nu dus gewoon een tattoo. Het was echt super spannend, maar het viel echt reuze mee. Ik heb zojuist ingecheckt op het vliegveld en ik ga lekker sushi eten. De laatste kans om een beetje goedkoop sushi te eten. Yummy!